Hoi mensen, welkom in 2018, welkom. Het is natuurlijk voor ons nog niet echt 2018, maar voor jullie ondertussen wel al. Want dit wordt de eerste aflevering van 2018. Ik hoop dat jullie allemaal fijne feesten gehad hebben. En we zullen er al direct eens in vliegen. Hopelijk. Hopelijk, ja, hopelijk, hè, als we binnen geraken. We zijn hier bij Villa Geert, of Geurt. Ik zou nog eens moeten kijken. Dat is heel goed dichtgebouwd. Zie je wat schoot dat erop zit? Ja, zo dus. Ja, dat weet ik wel. Herbex Lokeren. 10/12/2017. Wanneer was dat? Dat was vorige week. Hey, dat is er wel aan de auto, hè, dat geluid. Dat is short. Ah, dat kan ook dat het een trein was. Ja, dat is nog moeilijker als dat kan. Laatste of doen, hè. Ja, dat is een gevaarlijke, hè. Moet ik eerst? Dat is een gevaarlijke. Ik doe het eerst. Dit is een toppertje. Nog kopieers toch? Ja. Ik geloof je niet eens met die GoPro. Echt niet? Een beetje omhoog. Je hoort dat glas kraken, hè. Ik voel het te kraken. Alright. We're in, boys. Check this out. Kijk ja. Oh, direct met de kast of zoiets. Ik denk dat hij hier een vitrumekast was van alles. Mooi. Denk jij, Jones, wat weet ik dat zo geweest hebben met deze hier? Goh. Een soort vitrinekast of zo voor bekers in te zetten of. Ja, ik weet niet. Dat is trouwens precies niet kerkachtig uit. We weten alleszins aan het bord langs de buitenkant dat dit een huis van de gemeente geweest is. Dat de scouts hier spelletjes gespeeld heeft of zo, want ik denk dat dat een twistermat of zo. Een zelfgemaakte twistermat. Ik denk dat dat hier wel wat mooi is voor scoutslokalen te zijn. Oh, check die open haard, Kirst. En dat staat hier gewoon te vergaan, hè. Dan zien we een chic komen. Allee, de lawaaimaker is er ook. Sorry ja. En meneer, Ja. Hoe zie je? Dat is hier met de komen. vet hè? Dat is gewoon ja. Ja, dan.
Rete chique afwerking, ja. Ha. Kijk wat we zeggen. Sleuteltjes of drukknoppen of zo. Ha. En die vloer ook. Mozaïek. Uiteraard is zo'n plaats natuurlijk weer al getrashed. Oh. Wat een schoon huis en hier wordt niks mee gedaan. Parate planken tegen de vensters en we zwijgen erover. En we wachten totdat zijn boel vanzelf in elkaar stuikt. Dan breken we het verder af en zetten we er de appartementen op. Hier come on, brother. Oh. Kapot gemaakt, hè? Ah, zo'n huis, jongen. Dat is al een buitenlijk ossie. Graffiti, graffiti. Waar graffiti? Ja, die vergrote boek. Waar? Ach nee. Gewoon foto geweest, stonden die twee dingen. Ja, Voordat er nog eens mensen ons gaan beschuldigen van graffiti spuiten. Wij vinden dit dus even fucked up als al, hè. Hier heeft er dus een schoon beeld gestonden. ja. Ja. Maar die is er goed over gegaan. Als we hier in een leven staan, zo. Misschien vinden we die nog al ergens. Ja, dat kan ook. Nog een trap omhoog. Ja, maar dat is gewoon niet De kluis. Het zal in dit geval een sleutelkluis geweest zijn. Ha. Ik denk dat dit honeypops geweest zijn. Aangezien dat hier de lucht moeilijk aan kan. Ah nee, ze borrelnootjes. Jakkie bakkie. Dank hè. Oh, deze. Dat is echt spannend voor de kundig hoger ook. Ziet de vloer er hier uit? Och, zat. Is er op tak te gaan? Weer in dat klokkentorentje zeker. Ik denk dat er niet meer in moet klimmen, zo maar. Ik ben een beetje nat, hè. Wijzig Dat het is hè? een kabel wel, hè. Nee, dat is touw. Dat is dat. En als je dan daar deur valt, valt hier dus een plafond. Dan gaan we er naar beneden. En die rechte verdiep verder naar beneden. Hè. Ja, oké, dat gaan we maar niet doen. Hè. Juist, hè. Dus we gaan gewoon tonen. Maar wat is hier allemaal? Medicatie allemaal. Shit, jongen, er ligt een hele apotheker op de grond. Dat je kunt gebruiken. Relaxine. Cedargine. Ik was niks meer van neemt,
daar zit precies een bezemsteel in het water. Als het Oké. boven is. Check eens. Oh ja. De kelder staat helemaal onder water. Precies wel wat diep. Jammer. Geen kelders. Geen kelder in dit huis. Allee, wel een, maar niet Is dat zoveel. niet zo? Nou, mannen, bedankt voor het kijken en op naar de volgende locatie. En vergeet zeker niet op het blauwe duimpje te drukken. Is goed hoor. Dit is allemaal.